De Heer Jezus zoekt de ware aanbidders in geest en in waarheid. Laten wij de ware aanbidders zijn, zolang wij nog leven. Ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu, ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu, ku tersanjung karena
ada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Dan ku ingin mengenalmu Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi Kembali lagi kami datang kepadamu Tuhan We Yesus. zijn weer terug bij u, Heer. Hati kami merindukan Tuhan. Ons hart verlangt uit naar u, Karena kami menyadari want wij beseffen kami tidak dapat berjalan tanpa Tuhan. dat wij niet verder kunnen lopen Kami zonder u. tidak dapat hidup tanpa Tuhan. Dat wij niet verder zullen kunnen leven zonder u. Kehidupan ini hanya tergantung kepada Ons Tuhan. leven is letterlijk afhankelijk van u. Terima kasih Tuhan Yesus Wij danken u, Heer buat Jezus, kesempatan yang luar voor deze biasa. geweldige gelegenheid. Malam hari ini Voor deze avond. kembali lagi kami boleh Dat wij belajar terug zijn. daripada firman-Mu. Om iets te mogen leren uit uw woord. Kami undang Roh Kudus Wij nodigen uw Heilige Geest hadir uit. di dalam setiap kehidupan kami. Aanwezig te willen zijn in onze Karena kami leven. percaya Want wij geloven, ketika firman het disampaikan, moment dat uw woord wordt verkondigd, Roh Kudus bekerja, dat de Heilige Geest zal meewerken. sesuatu pasti En terjadi. dat zeker iets zal gebeuren. Menjamah kehidupan En kami, ieders hart wil aanraken. memulihkan kehidupan En kami, ieders hart wil herstellen. menyembuhkan kehidupan En kami. ieders leven wil genezen. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Terima Heer. kasih Wij Yesus. danken u, Heer Kami Jezus. siap untuk mendengarkan We zijn firman bereid om naar uw woord te horen. dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya, Halleluja. Amin, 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 Amin. amin. Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van onze Heer, lieve broeders en Kembali lagi zusters. kita boleh bersama-sama En wij zijn weer terug di dalam Bible Study in online deze pada malam hari Bijbelstudie ini. online deze avond. Di tengah-tengah kesibukan kita, Te saudaraku. midden van al onze activiteiten, Tapi bezigheden. puji Tuhan, saudara prijs de boleh Heer. menyempatkan diri Dat u uw leven de tijd wilt nemen. untuk bersama-sama Om samen met ons belajar kebenaran firman Tuhan. iets te willen leren uit het woord van God. Kita masih terus melanjutkan surat Wij Paulus verder kepada gaan. jemaat yang ada di Filipi. Met de brief van apostel Paulus aan de kerk in Filippi. Firman Allah pada malam hari ini Gods woord voor deze avond. saya beri judul Geef ik als Hidup titel Menjadi Teladan. Een leven dat tot voorbeeld is. Mari saya mengajak saudara semua untuk Kom. membuka Alkitab Ik kita wil met u masing-masing openslaan onze Bijbels. di dalam Filipi pasal yang In ketiga Filippenzen hoofdstuk 3 ayat yang ke-16 sampai Vers ayat 16 yang ke-17. tot en met vers 17. Filipi 3 ayat 16 sampai 17. Hoofdstuk 3 vers 16. Di sana dikatakan demikian bunyi Zo firman luidt Gods Tuhan. woord voor ons. Marilah, karena itu marilah kita yang sempurna berpikir demikian. Maar laten wij dan hetgeen wij bereikt hebben, hetzelfde spoor aanhouden. Kita sudah belajar
di Bible Study We hebben dit ook 2 minggu yang gelezen lalu, in de Bijbelstudie 2 weken geleden. yaitu hidup yang diperbaharui En dat ging over een leven dat veranderd is. dengan melupakan apa yang ada di belakang kita Dat vernieuwd is en vergeten alles wat achter dan ons is. mengarahkan kepada panggilan En sorgawi. ons richten alleen op de hemelse roeping die van boven Ini yang komt. harus ada di dalam pikiran kita. En dit is wat in onze gedachten moet zijn. Sebab itu dikatakan, Daarom karena itu marilah kita yang sempurna berpikir demikian. laten wij dan, in een andere vertaling in Indonesisch zegt, laten wij allen die al volmaakt zijn, op diezelfde wijze denken. Dan jikalau lain pikiranmu tentang salah satu hal, Maar laten wij dan volmaakt zijn, aldus gezind zijn. En als er op enig punt wij anders zijn gezind, hal itu akan dinyatakan Allah of kepadamu. wij anders denken, God zal u dat ook openbaren. Berdoa minta pimpinan Roh Kudus. Met andere woorden, bied ervoor dat de leiding van de Heilige Geest in ons leven Untuk mag dapat zijn. mengerti kehendak Tuhan dalam setiap kehidupan kita, Zodat wij saudara. zullen begrijpen, wat is nou de wil van God voor ons allen in ieders leven. Tetapi baiklah tingkat pengertian yang telah kita capai, Maar laten wij dan het niveau wat wij bereikt hebben, kita lanjutkan laten wij dat ook daarin verder gaan. menurut jalan yang telah kita tempuh. In dat spoor of op dat weg, dan ook verder. Artinya saudaraku, Dat kehidupan betekent, broeders en kekristenan zusters, adalah sekolah kehidupan. Het christelijk leven is een school voor het Di leven. mana kita belajar terus menerus. En wij moeten bereid zijn ook steeds meer verder te Sampai leren. kapan kita berhenti belajar? Sampai pada saat Tuhan panggil kita kembali ke En sorga. wanneer zou je dan moeten stoppen om verder te moeten leren? Dat is alleen het moment dat de Heer ons terugroept. Jangan pernah berhenti belajar sebagai orang Kristen. Met andere woorden, laten wij dan als christen niet stoppen of niet ophouden steeds van iets te willen leren. Terus mencari kehendak Tuhan. Want wij moeten zoeken wat de wil van God voor ons is. Mencari, mengerti rencana Tuhan yang besar dan yang sempurna En wij itu. moeten erachter komen of weten wat de volmaakte wil van God voor ons allen is. Saya percaya Roh Kudus sebagai guru besar Ik pasti geloof akan menolong kita, Dat de membimbing kita. Heilige Geest als de grote meester in ons leven ons zeker zal verder helpen. Sampai kita semua mengerti rencana Tuhan, kehendak Tuhan. Zodat wij allemaal zullen weten en begrijpen wat Gods plan is voor ons, wat Gods wil is voor een ieder van ons. Haleluya. Nah, Halleluja. ayat yang ke-17 saudara di En sana vers dikatakan. 17 staat er verder. Saudara-saudara, Broeders, ikutilah teladanku. wees allen mijn navolgers. Perhatikanlah Volg mijn voorbeeld en ziet op hem. mereka yang hidup sama seperti kami yang menjadi teladan. Ziet op hen die evenzo wandelen gelijk gij ons tot voorbeeld hebt. Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. En het gezegde zegt, een appel valt niet ver van de boom. Like father, like son. Zo vader, zo zoon. Suatu ungkapan yang sering kita dengar. Een spreekwoord misschien dat wij ook hebben gehoord of vaak hebben Tentu gehoord. sebagai orang tua, En nu spreken wij, zeer zeker als ouders zijnde. kita senang jika orang Wij lain zijn blij. mengatakan kepada anak kita Wij zijn blij als andere mensen iets over ons zeggen. bahwa anak Onze kita kinderen. itu mirip seperti bapaknya. En dat onze kinderen precies zoals onze vader Ya, is. kita senang saudaraku. Wij zijn blij. Ketika orang
ini persis kayak bapaknya. Ya iyalah, orang ini anaknya. En dat andere mensen zeggen over onze kind, oh je lijkt precies op je vader. Ja, natuurlijk lijkt ons kind op de vader. Sebab of de kalau, moeder. ini persis kayak anak tetangga, ini yang berbahaya, saudara. Want als de opmerking komt van, oh, jouw kind lijkt precies op die van de buurman, dan zou heel een gevaarlijke opmerking zijn, broers Nah, en zusters. kelihatannya lucu, tetapi ketika seorang anak menirukan apa yang dilakukan oleh papa atau Het is heel mamanya, vreemd om dat te horen. Het kan zo zijn. Maar wanneer onze kinderen ons voorbeeld navolgen, het voorbeeld van hun ouders. itulah anak-anak, saudaraku. En dan pas herken je ook Mereka dat het onze suka kinderen zijn. meniru. Onze kinderen doen ons precies na. Suka meniru apa yang dilakukan Ons na. papanya, apa yang Wat de dilakukan vader mamanya. doet en ook wat de Anak-anak moeder itu doet. suka meniru. De kinderen doen ons na. Itulah sebabnya sebagai orang tua kita En harus daarom als ouders berhati-hati zijnde moeten wij voorzichtig dengan zijn. apa yang kita lakukan, dengan apa yang kita katakan kepada Met alles. anak-anak kita. Alles wat wij in ons leven doen, maar ook de woorden die wij uitspreken of zeggen. En dat onze kinderen dat zien of horen. Karena mereka itu mudah sekali untuk meniru apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Want voor hun is het dan niet moeilijk meer om hun ouders na te doen. Nah, Rasul Paulus mengatakan kepada anak-anak rohaninya, yaitu jemaat di Filipi. En hierover spreekt apostel Paulus aan zijn geestelijke kinderen. En dat is de kerk in Filippi. Ikutilah teladanku. Ini luar biasa. Paulus heeft gezegd, wees allen mijn voorbeeld of mijn navolgers. Sama seperti kami menjadi teladanmu. En er staat het duidelijk vermeld, gelijk ook wij tot voorbeeld Oh, ja. zijn voor u. Jadi kita lihat di Di sini sini, Paulus dengan berani andere menantang woorden. jemaat di Filipi. Hier daagt Paulus de kerk in Filippi uit. Agar mereka mengikuti teladan Paulus. Zodat zij allen, zoals hier staat, het voorbeeld van Paulus volgen of het voorbeeld van Paulus Ini navolgen. luar biasa sekali. Als je dat durft te zeggen is Tentu geweldig. pasti ada dasarnya, ada alasannya Zeer zeker. mengapa Paulus berani mengatakan Zeer demikian. zeker zijn er basissen of zijn er dingen die er reden hebben gehad dat Paulus deze dingen durft te zeggen. Nah, kita akan melihat kebenaran firman En Tuhan. nu willen saudara. wij naar de waarheden van Gods woord samen gaan onderzoeken. Dasarnya apa? Op welke basis dan durfde Paulus deze woorden ook uit te spreken? Alasannya apa? En met welke reden dan durfde Paulus deze woorden te zeggen? Kita lihat En wij zien di verder 1 Korintus 4 ayat 17. in 1 Korintiërs hoofdstuk 4 vers 17. 1 Korintus 4 ayat 17. 1 Korintiërs 4 vers Di 17. sana dikatakan, Daar wordt vermeld. justru itulah sebabnya Juist hierom, aku mengirim kepadamu Timotius juist hierom heb ik Timotheus tot u gezonden. yang adalah anakku yang kekasih Die voor mij een geliefd kind is. dan yang setia dalam Tuhan. En die voor mij een getrouw kind is in de Heer. Ia akan memperingatkan kamu akan hidup yang kuturuti dalam Kristus Yesus. Hij zal u mijn wegen in Christus Jezus indachtig maken. Seperti yang kuajarkan di mana-mana dalam setiap jemaat. Zoals ik die overal in elke gemeente leer. Jadi kita lihat di sini Dus, saudara, zusters, wij zien hierin. mengapa Paulus berani Waarom dan durfde berkata Paulus te ikutilah zeggen? teladanku. Met deze woorden uit te spreken, volg mijn voorbeeld. Karena yang Waarom? menjadi teladan bagi Paulus adalah
Yesus Kristus. Omdat degene die het voorbeeld was geweest voor Paulus, was Christus Jezus alleen. Paulus adalah seorang hamba Tuhan yang selalu berjalan dengan Tuhan. Paulus was een dienaar die steeds liep en wandelde met God. Selalu taat kepada Tuhan. Maar ook dit, hij was altijd getrouw, gehoorzaam aan de Heer. Sehingga hidupnya berpadanan dengan panggilannya. Zodat ook zijn leven overeenkomstig was of naar zijn roeping was geweest. Sebagai rasul, sebagai hamba Tuhan Hij yang was- dapat dipercaya. Hij was een apostel. Hij was een dienaar van de Heer die je kon vertrouwen. Banyak orang berbicara dan tahu tentang firman Tuhan. Ja, we kennen vele mensen die spreken over Gods woord en die ook veel weten over Gods woord. Tetapi sedikit yang mempraktekannya. Maar er zijn niet velen of weinigen die dat ook in hun eigen leven in de praktijk brengen. Sedikit untuk taat kepada firman Tuhan dan kehendak Er Tuhan. zijn niet velen die ook gehoorzaam willen zijn, getrouw willen zijn aan Gods woord. Berbeda dengan Rasul Paulus. Heel anders met apostel Paulus vergeleken. Ia mempraktekkan firman Tuhan. Hij heeft in zijn eigen leven in de praktijk gebracht Gods woord. Ia melakukan firman Tuhan. In zijn leven heeft hij Gods woord willen voldoen of Di volbrengen. dalam pelayanannya, di dalam perjalanan hidupnya bersama In zijn dengan Tuhan. bediening, in zijn levensweg samen met de Heer. Maksudnya adalah De bedoeling daarvan is supaya Kristus benar-benar hidup di dalam diri Paulus. zodat mag zo zijn dat werkelijk het leven van Christus ook in het leven van Paulus aanwezig is. Sehingga Kristus menjadi teladan di dalam hidup Paulus. Zodat Christus het voorbeeld was geweest in het leven van Paulus. Saudaraku yang Broeders en dikasihi oleh zusters, Tuhan. geliefden in de Heer. Orang dapat salah paham dengan apa yang kita katakan. Mensen kunnen een hele andere gedachte over ons hebben of ons verkeerd begrijpen in vergelijking met wat wij zeggen en wat wij uitspreken. Tetapi satu hal yang tidak dapat dibantah Maar er is één ding wat niet tegengesproken kan worden. adalah teladan hidup kita. En dat is het voorbeeld dat wij laten zien aan anderen. Perbuatan kita, kelakuan kita Onze daden, ons gedrag. lebih keras suaranya daripada suara kita. De stem van onze daden, ons gedrag laten vele malen harder zien wie wij zijn, meer dan onze eigen woorden die we uitspreken. Albert Schweitzer berkata, Albert Schweitzer zei, menjadi teladan bukanlah salah satu hal yang dapat mempengaruhi orang lain. om als voorbeeld te mogen zijn, is eigenlijk niet zo'n groot punt wat wij aan andere mensen kunnen laten zien. Tetapi satu-satunya Maar het enige is, yang dapat mempengaruhi orang de lain. enige wat anderen kan beïnvloeden. Bukan salah satu, tapi memang itu satu-satunya, saudara. Ja, het voorbeeld laten zien aan andere mensen, dat is wat eigenlijk spreekt tot anderen. Artinya orang lain Met andere woorden, dapat berubah hidupnya dengan sikap kita. andere mensen hun leven zullen veranderen door ons gedrag, door onze Kenapa? houding. door Karena ons leven. hidup ini bisa Waarom? menjadi teladan bagi banyak orang. Het is, ons leven moet als voorbeeld zijn voor vele mensen om ons heen. Kalau kita mau menjadi teladan bagi orang lain, Wij willen toch als voorbeeld zijn voor andere mensen. ikutilah Yesus, contohilah Yesus. Neem Jezus alleen tot voorbeeld. Volg zijn voorbeeld na. Yesus harus menjadi figur utama dalam hidup kita. Jezus moet het voornaamste figuur zijn of persoon zijn
in ons leven tot voorbeeld. Ini alasan pertama dari Paulus. Dit was de eerste reden voor Dia Paulus berkata, geweest. En hij zei ikutilah ook, teladanku. neem mijn voorbeeld. Kenapa? Karena Waarom? dia menjadikan Yesus teladan hidupnya. Omdat hij zelf ook een navolger, een volger van Jezus was geweest tot voorbeeld. Kedua, En de tweede, hidup harus memberi buah. ons leven, wij moeten ook op een gegeven moment vruchten dragen. Paulus berani berkata, ikutilah Paulus teladanku. durfde te zeggen, volg mijn voorbeeld na. Karena Paulus Omdat di Paulus dalam hidupnya, in zijn leven, dia memberi buah. in zijn eigen leven heeft Paulus ook vele vruchten Bagi voortgebracht. banyak orang. En dan voor vele mensen. Di dalam Filipi 1, En daarover kunnen wij ook iets lezen in Filippenzen hoofdstuk 1. ayat 21 dan 22. Vers 21 en Di 22. sana dikatakan, Daar wordt iets vermeld. ini adalah moto hidup daripada Rasul Paulus. Dit was de motto van het leven van apostel Paulus geweest. Karena bagiku hidup adalah Kristus. Want voor mij is het leven voor Christus. Dan mati adalah keuntungan. Want voor mij is het leven voor Christus en mijn dood een winst. Tetapi, Maar, jika aku harus hidup di dunia ini. en Lihat, het sterven een gewin. Lihat, Maar saudara. als ik nog hier op aarde verder mag blijven leven. Hier tidak ziet u ada het. alasan lain bagi Paulus. Er was geen andere reden over voor Kalau Paulus. Tuhan masih memberikan kesempatan baginya untuk hidup di dunia ini. Letterlijk gezegd is dit. Als de Heer hem nog de gelegenheid of tijd geeft om te blijven leven op aarde. Itu berarti bagiku bekerja memberi buah. Indah sekali, saudara. En dat betekent alleen dit voor mij, zegt Paulus, dat mijn leven is om vruchten te dragen. Jadi- Dat is pas een mooi leven. Bagi Rasul Paulus kematian adalah sesuatu yang sangat menguntungkan, saudara. Voor het leven van Paulus, hij ziet het leven als iets dat winst met zich meebrengt. Met andere woorden, winstgevend is. Saudaraku, Broeders en zusters, banyak orang karena tidak percaya kepada Tuhan. vele mensen kan het zo zijn omdat zij geen geloof hebben in God. Sehingga kematian, kalau mendengar kata kematian, itu adalah sesuatu yang sangat menakutkan bagi mereka. Wanneer de mens hoort over het onderwerp de dood, dan is de dood altijd iets wat heel eng is of ons heel angstig maakt. Tetapi tidaklah demikian bagi orang-orang pilihan Tuhan. Maar zo zal het niet moeten zijn of gelden voor degenen die uitgekozen zijn door God. Kematian adalah sesuatu yang sangat menguntungkan. Want zelfs ook onze dood, of de dood zal voor ons daarna winstgevend zijn. Kenapa? Waarom? Karena apabila dia tutup mata di bumi ini, dia akan buka mata di dalam kerajaan sorga. Want als Halleluja. wij hier op aarde onze ogen zullen sluiten, is het nog niet voorbij. Dan zullen onze ogen geopend worden voor in de hemel. Berjumpa dengan Bapa di sorga. En dan zullen wij de hemelse Vader mogen zien. Yang jemput kita siapa? Yang jemput kita Tuhan Yesus. En degene die ons op zal halen, is Jezus alleen. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom. tidak peduli siapa yang bawa kita ke kubur, tetapi yang penting adalah siapa yang jemput kita di dalam Het kekekalan. maakt Itu niet yang penting, uit saudara. wie ons naar onze laatste rustplaats zal brengen of ons graf. Maar wat bepalend is, wat wel uitmaakt, wie is degene die ons straks hierna zal ophalen. Waduh, yang jemput Tuhan Yesus. Voor Saya ons geldt, ingin bertemu laat de Heer Jezus dengan Yesus. Laat Saya de Heer ingin Jezus memandang ons willen wajahnya. ontmoeten.
En wij willen zijn gezicht ook zien. Saya capek berjalan dalam dunia yang fana. Ik ben moe geworden van het leven hier op aarde. Saya ingin bertemu dengan Dia. Want zo is het, wij willen of wij verlangen ernaar Jezus te ontmoeten. hierna. Keuntungan, haleluya. Dan pas zal ons leven, de dood, een winst opleveren. Berhenti dari segala penderitaan, berhenti dari segala kesedihan, berhenti daripada jerih lelah di dalam dunia ini. Dan stopt ons lijden, dan stopt ons verdriet, dan stopt ons vermoeidheid in het leven hier op aarde. Itu keuntungannya, En saudaraku. dan pas zal ons leven een winst met zich meebrengen. Tetapi Maar kalau kita masih hidup, als wij nog mogen leven, seperti Paulus katakan, zoals Paulus heeft gezegd, jikalau ia harus hidup, als hij nog mag blijven leven hier op aarde, itu baginya adalah mempersembahkan hidupnya untuk melayani Tuhan. dan zal zijn leven ervoor moeten zijn om de Heere te dienen. Dan menyelesaikan sampai akhir. En zijn leven zal moeten zijn het voleindigen, zijn bediening tot het einde. Inilah prinsip hidup saudaraku daripada Dit zijn de Paulus. principes van het leven van Paulus. Itulah sebabnya Paulus berkomitmen En daarom voor Paulus heeft hij commitment untuk genomen. tidak menjalani hidup yang biasa-biasa saja. Want hij wilde niet een gewone of een gewoon leven leiden hier Atau op aarde. menyia-nyiakan segala kesempatan yang Tuhan berikan bagi En hidupnya. hij wilde ook niet de gelegenheid of de tijd die God geeft aan hem zomaar voorbij laten varen, laten gaan. Kalaupun Paulus harus hidup, baginya adalah kesempatan untuk bekerja, memberi buah. Haleluya. En voor Paulus geldt dit. Als hij nog op aarde zou mogen leven, dan was het een leven om vrucht te dragen voor de Heer in zijn bediening. Saudaraku, Broeders en pesan zusters, Tuhan buat kita semua pada de malam hari boodschap ini. van de Heer voor ons allen deze avond Kehidupan yang Tuhan percayakan kepada kita saat ini is met andere woorden dit. Het leven dat God op dit moment nog aan ons allen heeft toevertrouwd. adalah suatu kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita untuk bekerja. Is de gelegenheid of de tijd dat God aan ons geeft om te willen werken voor Hem. Pekerjaan atau tugas yang dipercayakan kepada kita. Want het gaat om zijn werk in ons, maar gaat ook om de opdracht of de taak die God nog steeds geeft in ons leven. Bukanlah suatu pekerjaan yang sembarangan, asal-asal saja kita jalani. Dit Bukan, is niet saudara. het werk dat wij zomaar lukraak moeten gaan doen. Dit is niet de opdracht of de taak die we zomaar lukraak moeten gaan doen. Die God geeft Tetapi aan ons. pekerjaan yang harus menghasilkan buah yang dapat dinikmati bagi banyak orang. Maar dit is een taakopdracht die God geeft aan ons allen. En dat ook vruchten, veel vruchten zal moeten brengen. En waarvan andere mensen om ons heen van die vruchten mogen genieten. Saudaraku, ada banyak yang dapat dilakukan. Er zijn zoveel dingen wat wij voor de Heer mogen doen of kunnen doen. Namun tidak semua orang dapat menghasilkan buah melalui pekerjaannya. Maar het is nog niet zeker dat wij vele vruchten, zegt Gods woord, kunnen brengen of voortbrengen in onze taak of in onze bediening. Apa maksudnya di sini memberi buah, saudara? Wat wordt hier dan bedoeld met vruchten voortbrengen? Menyelesaikan apa yang dipercayakan Tuhan dalam hidup kita. Ten eerste, willen volbrengen, willen voldoen, alles wat God in ons leven heeft toevertrouwd. Dan menghasilkan buah yang dapat dinikmati oleh banyak orang. En het tweede punt is dit, dat wij vele vruchten, niet weinig,
maar vele vruchten mogen voortbrengen in ons eigen leven, waarvan anderen om ons heen kunnen genieten, Dan mogen yang genieten. penting sekali saudara, En heel belangrijk, broeders en biarlah zusters, melalui apa yang kita kerjakan di dalam hidup ini, laat door alles wat wij mogen doen in ons leven, sorga diuntungkan. dat de hemel hierdoor ook winst mag verkrijgen. Nama Tuhan dimuliakan. Met andere woorden, dat de naam van onze Heer daardoor verheerlijkt mag Jangan worden. cari puji-pujian manusia. Laten wij niet lofprijs van een mens of persoon gaan zoeken. Tetapi Nee, biarlah apa yang kita lakukan maar laat dengan alles wat wij sungguh-sungguh, doen dengan met tulus heel ons hati. hart, met heel ons hart, met een oprecht hart. Apapun yang saudara dan saya hadapi, Wat voor dingen u en ik ook zullen meemaken of yang tegemoet penting gaan. sorga diuntungkan. Wat belangrijker is, boven alles wat wij meemaken of tegenkomen, de belangrijkste is dat de hemel hierdoor winst mag Nama krijgen. Tuhan dimuliakan. En boven alles de naam van onze Heer Jezus verheerlijkt mag Sebab worden. tidak semua orang akan senang dengan apa yang saudara lakukan untuk Tuhan. Itu bukan yang penting. Yang penting adalah Tuhan senang dengan apa yang saudara lakukan. Want niet alle mensen zullen blij zijn of zullen ermee eens zijn wat u doet voor de Heer. Maar dat is niet het allerbelangrijkste. Belangrijkste is dit. Dat God in ons leven wordt behaagd. Paulus berani berkata, Paulus durfde dit te ikutilah zeggen. teladanku. Voor mijn voorbeeld. Kenapa? Karena Waarom? di dalam kehidupan Paulus, Want in Paulus' leven. kalau dia pun masih diberikan kesempatan untuk hidup dari Tuhan, En zoals hij heeft gezegd, als hij nog de tijd en gelegenheid krijgt van de Heer om te leven op aarde. hidupnya adalah memberi buah. Zijn reden is, zijn levensdoel is om vrucht voort te brengen. Dan yang ketiga, En de derde, dalam 2 Timotius 4 ayat 7. wij kunnen iets lezen in 2 Timotheus 4 vers 7. Di sana dikatakan apa Zo yang wordt er dikatakan verder oleh gezegd. Rasul Paulus, saudara. Wat heeft apostel Paulus nog meer uitgesproken? Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Ik heb de goede strijd gestreden. Aku telah mencapai garis akhir. Ik heb mijn loop behouden, ten einde gebracht. Aku telah memelihara iman. En ik heb het geloof vastgehouden of behouden. Hier gaat Kenapa het om. Paulus berani mengatakan ikutilah teladanku? Wij vragen bij onszelf af, waarom durfde Paulus die woorden te zeggen, uit te spreken? Word mijn navolgers. Karena Paulus Omdat sudah Paulus- menyelesaikan pertandingan imannya dengan baik. Omdat Paulus zijn geloofswedstrijd tot het einde toe goed heeft Sudah volbracht. menyelesaikan apa yang dipercayakan Tuhan di dalam hidupnya. En heeft tot zijn einde alles wat God heeft toevertrouwd in zijn leven ten goede voleindigd. Memelihara iman. Ten eerste gaat het hier om, zijn geloof heeft hij Sampai behouden akhir. tot het einde van zijn leven. Ada satu pesan yang Tuhan taruh di hati saya. En er is een boodschap die de Heer ook in mijn hart heeft gelegd. Yang saya harus sampaikan kepada kita Wat ik semua. hierover aan u ook moet doorgeven. Jangan pernah berhenti di tengah jalan ketika kita melayani Tuhan. En laten we niet onderweg stoppen. Amen. Of laten wij niet onderweg blijven zitten. Jangan. Ten tijde dat wij de beslissing hebben genomen om de Heere te dienen. Jangan Nee. pernah berhenti di tengah jalan ketika kita sedang ikut Tuhan. En Jangan. laten wij niet stoppen onderweg. Midden op onze geloofsleven weg. Dat wij daarmee stoppen. Laat het niet toe. Biarlah kita mau menyelesaikannya. Laten wij allen, u en ik, dat voleindigen. Segala kepercayaan tanggung jawab Al yang de Tuhan berikan di dalam verantwoordelijkheden. kehidupan kita. Al het vertrouwen. Het gaat om vertrouwen dat God
in ons leven heeft gegeven. Sekalipun tidak mudah ketika menjalankannya, saudara. Alhoewel het allemaal ook niet gemakkelijk is om daaraan steeds te voldoen. Dengan segala keterbatasan dan kelemahan hidup kita. En het is ook met al onze beperkingen, maar ook in al onze zwakheden. Tetapi kita terus berjuang. Maar wij moeten Kita ervoor gaan. berusaha Wij moeten ervoor strijden, moeite nemen untuk menyenangkan hati Tuhan. om het hart van God te mogen Dan kita behagen. belajar untuk tetap setia. En wij moeten leren. Hier gaat het om getrouw te blijven aan Hem. Menyelesaikan Om te voleindigen. tanggung jawab dan kepercayaan yang Tuhan beri dalam kehidupan kita. Al die verantwoordelijkheden en ook al het vertrouwen dat God in ons heeft gesteld. Sebab bagi Tuhan bukan soal banyak atau besarnya yang dapat kita kerjakan. Bukan. Want voor God gaat het niet om of hoe groot al onze werken of al onze daden zijn. Nee. Tetapi yang berkenan di hadapan Tuhan adalah Maar wat welgevallig is in zijn ogen, voor zijn aangezicht. apakah kita dapat menyelesaikan tanggung jawab kepercayaan dari Tuhan. Willen wij ook in alles voleindigen tot het einde toe. Saya percaya In al de verantwoordelijkheden, in al de bediening. ketika kita melakukannya dengan sungguh-sungguh, Ik geloof wanneer we alles met heel ons hart doen, hidupmu akan menjadi teladan yang baik. dan zal ons leven ook tot voorbeeld zijn Halleluja. voor vele mensen om ons Halleluja. heen. Halleluja. Hidup kita akan menjadi teladan, saudara. Ook ons leven moet tot voorbeeld zijn voor alle mensen. Jangan pernah berhenti Stop niet onderweg di dalam perjalanan hidup ini. in uw levensweg, op uw Selesaikan, levensweg. saudaraku. En Selesaikan doe dat alles voldoen. segala kepercayaan dan tanggung jawab yang Tuhan berikan dalam hidup kita. Voldoen tot het einde al de taken, al de verantwoordelijkheden die God aan ons allen heeft gegeven. Sampai Tuhan akan berkata kepada kita, Zodat aan het einde God tot ons mag zeggen: sabaslah hai hambaku Kom yang binnen. baik dan setia. Kom binnen, gij getrouwe of u getrouwe dienstknecht. Masuklah dalam perjamuan Tuhan. Kom in de bruiloftsmaal. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Tuhan Yesus memberkati kita semua. De Heer Jezus zegen ons allen. Mari kita berdoa. Kom, laten wij samen bidden. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Kami Jezus. mengucap syukur buat firman-Mu Wij danken u voor uw woord yang mengajar kehidupan ini. dat ons allen leert. Untuk kami boleh menjadi teladan yang baik. Dat wij allen tot voorbeeld voor de ander mogen zijn. Teladan hidup kami lebih kuat pengaruhnya daripada sekedar kata-kata kami. Een goed voorbeeld dat harder spreekt of dat krachtiger of sterker is dan al onze woorden die wij uitspreken of die wij zeggen door onze Kami mau mond. menjadikan Yesus contoh yang baik, Wij contoh willen yang u, terbaik, Jezus, als ons beste voorbeeld volgen. contoh yang sempurna bagi hidup kami. Navolgen, het beste voorbeeld, het volmaakte voorbeeld voor onze levens. Kami mau jadikan hidup ini memberi buah bagi banyak orang. Want wij willen, Heer, dat ons leven vele vruchten mag voortbrengen voor vele mensen om ons heen. Kami tidak mau sembarangan dengan hidup ini. En wij willen niet lukraak met ons leven omgaan. Karena kalau kami hidup sampai saat ini, Want wanneer wij nog mogen leven tot op dit moment, berarti Tuhan masih mempercayakan kepada kami dat betekent dat u, God, nog steeds zoveel dingen aan ons toevertrouwd heeft. untuk memberi buah Om vruchten voor te bagi brengen. banyak orang. Voor vele mensen. Dan kami harus menyelesaikan En dat wij moeten voleindigen, of menyelesaikan volbrengen,
volbrengen. Kepercayaan yang Tuhan beri di dalam hidup ini. Het vertrouwen dat u hebt gesteld aan ons Roh allen. Kudus tolong kami. Heilige Geest, wilt u Untuk kami ons tidak allen berhenti helpen. di pertengahan jalan. Zodat we niet onderweg willen Kami tidak stoppen. berhenti di persimpangan En jalan. dat we niet aan de kant van de weg zullen stoppen. Tetapi kami terus melangkah, Maar wij willen terus steeds berjalan. één stap verder. Terus Één stap melakukan. verder. Lopen. Te willen doen. Sampai kami menyelesaikannya dengan Zodat baik. wij zelf alles hebben volbracht. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Tanamkan firman-Mu dalam Plant uw setiap woord hati-hati kami En in semua. ieders hart. Biarlah Roh Kudus berbicara dalam Dat setiap u, Heilige kehidupan Geest, kami. tot in ieder van ons blijven Bagaimana spreken. hidup ini boleh menjadi teladan yang baik. Hoe dit leven van ons ook tot voorbeeld mag zijn voor velen om ons heen. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Heer. Saudaraku, Broeders en sekarang zusters, waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus Kristus. En in die liefde van onze Heer Jezus. Dan persekutuan Christus. Allah Roh Kudus. En gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup kita semua. Die is met ons allen. Mulai hari ini, Vanaf deze dag besok, en morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Tuhan Maranatha. Yesus datang De kembali. Heere Jezus Dalam terugkomt. nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Puji Amen. nama Tuhan saudaraku Amen. sekalian. Prijs de naam van onze Heer. Tuhan Onze Yesus zusters. memberkati kita semua. De Heer Jezus zegent u allen. Amin. Amin. Amen.